De beelden worden oerskakeld. Jaap, neem eens mee. Waar hast u op de bank? Ja, ik ga hier op de bank Jolanda. En Jolanda is van de Stichting Symbiose. En wat is de Stichting Symbiose precies? Symbiose, dat is een gastoudervereniging van Boetelandse vakantiebaan. En Symbiose, als je dat opzoekt op internet, dan lees je dat het een samensmelting is. Symbiose, dat hebben wij gekozen als naam. Dat is dus twee partijen die geerwerken. En dat is dus Frankrijk en Nederland. Sinds kwarten is daar België ik bij kwam. En dat is puur met het doel om het welzijn van de baan te stimuleren. Dus in de vakanties, lidsvakantie, grote vakantie, komen de baan uit Frankrijk naar Nederland en naar België. Ja, en België die had dat dus nog echt. Hoe is de keerkomst tot stand gekomen met België? België die heeft eerst hun eigen vereniging en dat wie de Vreugdezaaiers. En die hier ik een adoptiebureau en vakantiebaan. De yieldsstroom van het Rijk is daar stap zetten. Dus die gaan eigenlijk de poort van de vakantiebaan had die afstitten. En zodoende binnen de Vreugdezaaiers nog bij Symbiose gaan. Oké. En hoe lang doe je dit werk al als Symbiose? De baan opvangen? Ik persoonlijk als hoe lang Symbiose al besteedt. Hoe lang besteedt Symbiose al? Symbiose die besteedt 20 jaar, maar die is uit een orenvereniging ontstaan. We gaan dit jaar alle wat festiviteiten willen we organiseren. Ja, want het is net niet natuurlijk 20 jaar opvangen. En we zorgen ik ben dus die nou komen en die zelf dus al ouder binnen die hun eigen baan op vakantie sturen in Nederland. Dat is heel mooi. Want Frankrijk, daar zit een jonkje en die is hier al heel lang bij dezelfde mensen in Friesland. En comment t'appelles-tu? Ramzi of Yassine? Yassine. Qu'est-ce que tu penses de la Frise? Wat vind je van Friesland? Want die praat echt al heel goed Fries. Want hoe lang komt hij hier al? 8 weken. Ja, en wat hoeveelste hier? 7 ans. Oui. Wat vind je het leukste van Friesland? Naar de piscine en naar de zwembad. Het zwembad, ja. Het is nou heel mooi waar, het zwembad. Voor het zwembad. Ga je maar naar het zwembad daar west? Ja. Ah. En gisteren was op een fiets voort. Fietsen. Nee. Maar du vindt het hier heel mooi in Nederland. Ja. En wij wonen in Frankrijk. Tu habites en France? Frenay. Frenay. En waar is dat in Frankrijk? Is Zuid-Frankrijk of Zuid-Parijs. Zuid-Parijs. De band kom ik eigenlijk alle jaren uit Parijs of in de voorsteden van Parijs. Dus vooral de eer met ben krijgen een kans om vakantie hier in het mooie Friesland te maken. Of net? Ja? Ja. Nou, dat vies er niks zo'n, hè? Nou. Wel is leuk. Ja, vies het wel leuk, hè? Ja. Oké, maar ik vind het lijkt me heel dankbaar werk om dit alle simmervakanties te doen. Dat is het ik. En wij zijn, eigenlijk zou ik een beetje reclame maken, maar wij zijn eigenlijk heel bot op zoek naar gasthouders. Want we hebben een hele lange wachtlijst van bijen. Ja, daarom heb ik Yassine even meegenomen. En dat hij toch ik de meesten wat enthousiast meidje ken. En dat de orenbandjes in Frankrijk, ik naar Friesland eigenlijk, hè, in deze omkreten op vakantie komen kennen. Ja, en als mensen nou denken van dat lijkt het dus mooi om bijen op te vangen. Wat kan je dan doen? Ik stel me eens voor, maar ze inderdaad worden de teten voor haar en een beetje misschien in het begin wat Frans kent, dat de bijen wat haar vertrouwen haar, maar waar kan ze haar opjagen als mensen dit toch willen? Je kan op internet vakantiekinderen opzoeken en dan komt voor de site van Symbiose komt erop te staan. Er zit een adres. Staat er en onze vastzitter zit in België. Die krijgt de informatie krijgt die binnen. Er worden informatiepakketjes opgestuurd. Die hak ik even bij me. Dan krijgen ze een mapje. Krijgen ze opgestuurd. Nou, er zitten de gegevens in een infoboekje. Wat flyers en wat ze dwang kennen.
Dat komt dus weer binnen en dan wordt er een intake. Als ze echt serieus zijn, dan komt een van de vereniging die doet een intake. En dan zorgen we dat er ook een match is tussen de gasthouders en een van de band. Ja, dat is heel mooi en je gaat nog mooi inderdaad zitten kennen van er is nog verlet van gastorders. Dus meesten die nu is Friesland in Dongerriel, Tantebriel en Kalmeloon, die denken ik wil eens een keer een band in de zomervakantie opvangen. Google je op Symbiose en zie even altijd wat van jou is en jou eventueel op en ze komen langs voor een kennismaking. RTV NOF Zomerradio. Zomerradio.